Inmiddels zijn er al 7 startplaatsen bezet. En Lucia weet dat ze alles moet geven om niet buiten de boot te vallen. Bij de auditie met de groepen heb ik gewoon echt heel slecht gezongen voor mijn eigen gevoel. En ik wil nu gewoon dat ik goed zing, dat ik voor mijn eigen gevoel. En dan is het aan de jury of ik doorkom of niet. Upon the hill across the blue lake, it's where I had my first heartbreak. Doordat we gewoon heel weinig slaap hebben gehad en mijn stem dus gewoon niet genoeg rust heeft gekregen, ben ik een beetje hees, een beetje schor. Je vergeet daar plezier te hebben, je vergeet daar te vertellen. En op het moment dat je dat weer loslaat, ben ik gelijk weer bij je. Maar je verliest me als je gaat forceren. De hoge notenpak vond ik sowieso al lastig, het is nou nog moeilijker. Ik voelde alsof het heel erg buiten bij mijn rijk is, dus ik ben nu ook een beetje schor. Ja, en dan is het hoog halen nog moeilijker. Ja, dat snap ik wel. Maar eigenlijk haal je hem wel. En als je hem dan schor haalt, dan vind ik het niet zo erg. Ik ben niet bang voor die noten. Ik kijk wel een beetje tegenop naar ze, maar dat ga ik niet laten zien. Ik schiet liever één keer gewoon keihard uit de bocht dan dat ik een beetje onzeker zit te proberen. Straks haalt Lucia alles eruit wat erin zit. Lucia weet dat het erop of eronder is. Haar leven kan vandaag veranderen, maar dan moet ze wel de liveshows aan. En helaas is ze niet helemaal bij stem. Hallo. Lieve Lucia. Hi. Wat heb jij een blitzjurkje aan? Dankjewel. Hoor ik nou dat je een beetje schor bent? Ik ben enigszins schor, ja, dat klopt. Maar dan ga je dwars doorheen zingen door die schor. Ja, gewoon dwars doorheen. Met welk liedje ga je dat doen? Ik ga zingen Don't You Worry Child van Lisa Loyce. Succes. Dankjewel. 90 seconden, zet hem op mij. There was a time I used to look into my father's eyes. Mooi, hè? I was home. I was a queen, I had a golden throne. Those days are gone. Now the memories on the wall. I still hear the songs of the places where I was born. Hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I now remember how it all changed. Yeah, my father said, hey, don't you worry, don't you worry, child. See, heaven got a place for you. Don't you worry, don't you worry now. Yeah, my father said, vind je dit terecht? Ja, het ging misschien niet helemaal goed, maar het is zo. Ja, het was een beetje vals. Ik weet niet of jouw schorre, extra schorre stem daar part in speelde. Maar het kwam ook niet los en ik had ook gehoopt dat je het refrein die hoger zou pakken. Ja. Don't you worry, don't you... Dat was wel het plan, maar dat wilde ik heel graag opbouwen. Dus daar wat later mee komen. Dus, Ja, dan had het in het begin ietsje beter moeten zijn, zodat je daar was gekomen. Dit hield echt te veel te wensen over. Het is hard aangekomen bij Lucia, volgens mij. Nee, ze is volgens mij professioneel genoeg om met hiermee om te gaan, hoor. Als je 90 seconden van ons de tijd krijgt om te laten zien wie jij bent en wat jij kan, dan moet je vanaf seconde 1 ons proberen te pakken. En dat heb je niet gedaan. Lieve Lucia, je bent echt met de haven in zicht gestrand. Mag ik wel echt om een enorm hard applaus vragen voor Lucia. Ik ben zo trots op je. Oh, je hebt echt goed gedaan, joh. Ja, het ging niet perfect, maar ja. Beetje zenuw. Ja, ik snap het wel. Ik bedoel, je werkt er zo hard voor. De bootcamp was zwaar. Ja. Kom hier.
Heel veel succes in de toekomst. Geef haar een applaus.